Gebruiken jullie dan ook wildcamera's of zo? Nee, heb ik niet. Die wil ik eigenlijk niet erin hebben. Ik vind een beest moet ook zijn eigen kunnen zijn. Ja. Want dat merk ik dan hier wel eens als in het voorjaar. En dan, ik kan dit niet zaaien of dat niet zaaien, want de muizen is alles opgevreten. En dan zeg ik, ja, we hebben geen muizen. Of hebben wij geen uilen. Dat is het teken dat we geen uilen hebben. En als het alles goed gaat, nou, en dan komen ze. Waar is jouw tuintje nou? Dat is ginds. We kunnen hier wel een keer langslopen. Oh ja, prima. Dus zijn jullie zomaar hier gekomen, zonder afspraak of iets? Ja, maar ik weet niet of jij het hebt meegekregen, het nieuws. Want ik was eigenlijk, terwijl we toch spontaan aan het rondrijden waren, ik was eigenlijk op zoek naar een volkstuinencomplex. Omdat heel actueel nu in het nieuws was dat volkstuintjes, moestuintjes, schuine streep, zijn nog nooit zo populair geweest als nu. Ja. Vooral bij vrouwen. Ja, en hoe komt dat nou? Hoe komt dat? Ja, dat weet ik niet. Dat is, denk ik, dat komt door het gesprek bij het eten. Dat is lekker en dat is biologisch en dat is zus en dat heb ik zelf gekweekt en dat gaat verder. Mensen willen weten wat ze eten? Ja, en die willen zelf proberen, ja, maar kan ik dat dan zelf niet? En zodoende. Vroeger hadden we allemaal grote tuinen. Hè? Dan praat ik over 30 jaar geleden. Dus dan had je een tuin van 200 meter en je had een gezin van 4 of 5 mensen. En dan had je bijna een half jaar van die tuin. Want het was dus financieel ook niet zo breed allemaal. Ja. Dus daar kon je goed van doen. Maar later werd die tuin, dat werd gewoon een leuk tuintje voor bloemen en voor aparte dingen. Er kwamen van allerhande kruiden en zo. Nou, en dat is eigenlijk. Want ik zal maar zeggen, zo'n stukje hier. Kijk, dat mensen die. Ik wil een paar bosjes aardappelen. Ik wil wat peulen, wat doppen, wat worteltjes. Nou, zo werkt dat. Ja. Ja. Nou, en het is volgens mij nog helemaal niet zo verkeerd om zelf wat spinazie, zie je dat? Om zelf aardappelen te hebben. Want wat ook in het nieuws was alweer, is dat men vreest met grote vrezen voor de aardappeloogst dit jaar. Ja. Vanwege de droogte. Ook, ja. Ze kiemen niet en als ze kiemen, dan worden ze veel te klein. Nou ja, en zo zijn mensen bezig. Sorry. Kijk, dit is weer een man die een grotere tuin heeft. Hè? Dus dit is ongeveer 150, 180 meter, zoiets. En die heeft weer wat meer spullen. Dus er zijn ook vrouwen bij jullie in het complex? Vrouwen, ja? En ook veel mensen van andere cultuur. Dat wilde ik net vragen, ja. Dat zijn Polen, we hebben Turken, we hebben uit Estland. Een Chinese mevrouw is er nou pas bijgekomen. Die heeft zelfs in Wageningen gestudeerd. En die gaat helemaal biologisch. Oh, dat is ongelooflijk als je dat ziet. En het omruilen van spullen met elkaar. Van spullen met elkaar. Of iemand die gaat terug naar Marokko of naar Estland en die komt terug en die zegt: ik heb hier deze zaden, is dat niet leuk voor jullie? Of ja, wil je eens proberen? Nou ja, dat gaan we dan doen. Wat leuk. En natuurlijk, je wisselt heel veel kennis uit. Ja. We hebben zelfs een Poolse meneer en die komt uit, die woont in Goch, hier in de buurt. Een kilometer of 12, 13 van hier af. En die was in Goch allemaal aan het proberen om een tuintje, kon alleen maar kopen. En zei: ja, ik ben veel te duur en zo en kan ik niet bij jullie een tuintje huren? Nou, hij werkt in Tiel, bij die tomatenfabriek Tiel. Hij heeft ploegendienst en dan komt hij, zeg maar zeggen, die vroege dienst is, dan komt hij tegen de 2:30 of zoiets. Heeft hij late dienst, dan komt hij voortmiddag en dan gaat hij van hieruit naar Tiel. Hij heeft dit tuintje. Leuk. Mooi. Hey, en is er, want ik las dus dat de wachtlijsten wel haast oneindig zijn. Hebben jullie ook een wachtlijst? We hebben ook een wachtlijst. Er staan nu, weet ik niet meer precies, maar ik denk een stuk of 7 mensen op.
En dan erbij is er komen maar 1 of 2 tuinen per jaar vrij. Dus degene die erop staat, die moet een tijdje wachten. Ja, dat zou jaren kunnen duren. Dat kan een paar jaar duren, ja. Ja. Nou, je zelf wat frambozen kweken hier. Framboosjes. Ja. Nou, zo werkt dat hier. Geweldig. Ja. Zie je, dat is toch prachtig mooi. Ik heb zelden zo'n Een mooie sla. zo'n en keurig complex gezien. aardbeien. En tuinboontjes. Maar ja, er zitten natuurlijk ook insecten in, want hier wordt niet gespoten. Hoor ik heel graag. Dat willen we absoluut niet hebben. Ja, iemand die het toch doet, ja, dat kan het niet als politieagent gaan spelen, dat doe ik niet. Kijk, want in die toppen van die bonen, dat zwarte, Ja. dat zijn luizen. Normaal worden die met Roundup en weet ik wat allemaal kapot gespoten, maar dat komt ook in de grond. Precies. En dit is, die tuinen, daar doe je wat zeepsop en wat spiritus. En dan maak je water aan en dan besproei je en dan gaan die beestjes ook dood. Dat is ook niet echt. Nog maar een dat heel je klein zegt, beetje. Heel klein beetje. Een klein oké. beetje voor de zeepsop en een klein beetje spiritus. Weet je wat ik heb gehoord? De oorworm. Oorwormen, ja. Dan moet je een rimboer op meis als je zit te kijken. Ja, want van hem heb ik Oh, het. ja. Dat is een terracotta bloempotje van Ja. ongeveer 10 centimeter hoog. Daar doe je een beetje stro in. Stro. Stro. Daar doe je heel fijn gaas overheen. Een beetje zoiets als dit, maar liefst nog iets fijner. Fijner. En dan zodat het stro op zijn plek blijft als je het op zijn Omdraaien. kop doet. Oké, oh ja. Dan, Want het stro dat moet boven blijven hangen. Juist. En dan doe je in het gaatje van de pot doe je dan een touwtje zo. En dan hang Ja. je het aan een stek. Oh ja. Bijvoorbeeld ja. zoiets als dit. Ja. En dan denkt die oorworm, die overigens die- kan vliegen, dat wist ik ook niet. Ja. Die gaat erin zitten. die gaat erin zitten, die- Dat is die al- dat sticht is al daar een trouwens al gezinnetje. heel oud, ja. Ja. En die eten luizen Ja, bij het... ja. en Ja. dat schijnt dus... ik heb ze bij mij nog net niet hangen thuis in de tuin, maar ik hou je op de hoogte. Ja. En dat is dan ook weer Kijk, een mooie manier. die man die gaat denk ik paprika en zo en van die kweken. En dan heeft hij dat tegen onkruid gedaan of zo, Ja, plastic. dat niet zo belopen wordt, dat is voor het plastic. Ja, ja. Ja. Kijk, en die heeft de bonen er al op staan. Want het is ook risico natuurlijk. Het kan vriezen tot 15 mei, hè, de ijsheiligen. Ja, Nou ja, als nu nachtvorst geweest was, dan waren die bonen allemaal weg geweest. Maar ja, dat is een gokje wat je doet. ja deze meneer houdt, of mevrouw houdt wel van een gokje. Ja. En ieder doet het op zijn eigen manier. Hier zitten diverse vrouwen hier te tuinieren. Is dit een beetje de vrouwenhoek? Het is, nou, dat is toevallig wat er leeg komt hoor, want we hebben niet dat moet zus, dat moet zo. Het zijn 2 kleine tuintjes en er zitten mensen in. Ja. Wat ligt daar nou? Dat is een oude pompoen, zal ik maar zeggen, van vorig jaar. Oh, Als je die openmaakt, zit vol zaadjes, kun je alles vol zaaien. ja, omdat daar iemand met pompoenen zit, dus Oh, die wil misschien wat de Kijk, en zaadjes die hebben. doet dat weer op een andere manier. Die heeft allemaal bedden gemaakt zo, met houten afzetting. En staan daar Afrikaantjes om de bodem te zuiveren? Nee, ja, en het dak voor Phytophthora, dat is een aardappel, heeft connecties met tomaten. En dan komt er Phytophthora en Phytophthora besmetting van aardappelen, de aardappelloof. Je ziet wel eens boeren die dan heel alles afmaaien, dat loof eraf, dan krijgt en bespuiten. En als je de aardappel of die Phytophthora besmetting, die zit in de lucht en die komt via de regen op die tomatenplant. En als je er nou een dakje over maakt, dan blijft die vrij. Geweldig. Er is zelfs iemand die een complete kas heeft gebouwd daar. Ja, dat mag en die moet dan in september weer weg. Hè? Oké. Niet dat we hier één hutte toestand maken, dat willen we niet. Nou, en die schors, dat is weer voor onkruid. Hè? Dat helpt weer tegen de onkruid. Dat de dingen goed schoon blijft. Maken jullie dat zelf? Nee, dat krijgen we van de gemeente. Dat heet buitenwerk hier, die ploeg.
En van de gemeente die doen dan snoeien en zo. En die doen dat fijn hekselen. Dat weer in verbrandingsoven en weet ik wat. En dan kunnen wij dat, zo'n vrachtwagen, die kunnen we dan krijgen. En dan kunnen we dan... Mooi hoor. Mooi. Ja. Ja, het is zo allemaal tuintjes. En een wachtlijst. En een wachtlijst. Hebben jullie geen, omdat jullie toch behoorlijk in het bos zitten, hebben jullie geen last van Hertjes af en toe. wilde zwijnen? Zwijnen niet, Niet? maar reetjes wel. Die komen wel eens uit het bos en die gaan dan eroverheen. En dan, ja, dan heb je pech gehad. En wat eten reetjes graag? Blaadjes, hè? Blaadjes, Ja. sla, en net als dit, zoiets, spinazie en zo. Dat is lekker. Maar heel af en toe gebeurt dat.